Goedemiddag, daar zijn we weer vanuit het mooie Kalm. Met het programma Door het van in de Warp van Omroep Friesland. Laat eens even wat van je horen. Mooi, dankjewel. We beginnen met de 2 vragen van het e-mailspel. Ik zou graag even de Kalmer kat hier hebben willen. We weten dus dat het een man is. We weten dat er uit Kalm komt. We weten dat er iemand in Kalm woont. Nou, dan kunnen we nou even doorgaan. Maar de laatste 2 vragen die zijn een beetje cryptisch. Ik zou zeggen, luister even goed. De eerste vraag. Heb je wel eens een Hollandse nijer? Ja. Ja, zei er. De tweede vraag. Als ik het zo hoor, het veske, dan komt me dat een beetje bekend voor dat dat een beetje is van spelen je nog met treintjes. Als ik er een tijd heb, elke dag. Mooi zo. Nou, het is voor jij wel bekend, denk ik, dit het nou is. Het e-mailadres, dat staat op het bord. info@kalmerkat.nl. Dus mail er even heen en je hebt het tot morgen vroeg tot 10 uur. We lopen nou even deur naar, zoals ik zie hier, de viskar. Dat is in Kalm, is dat heel traditioneel. De spiekermandjes die kom je overal tegen. En hier aan de karren daar staan Jan Hamstra en Fokke Visser. En zoals ik het zie, wordt de haring die wordt nog sneden vanuit de hand. Kun je mij even vertellen, wordt dat nog een prutte gedaan? Nou, tegenwoordig heb je ook veel machines. Er moet veel meer productie draaid worden. Dus het handwerken verdwijnt zo langzamerhand allemaal wel. En waar heb je dit geleerd? Ik ben in 88 op Lauwersoog gekomen en bij mijn voormalige baas, daar heb ik het leren haren schoonmaken. Zo, nou dat zie je dan niet veel meer. Nee. Mooi. Nou, we gaan even over naar wat ik begrepen heb, een hele mooie zangeres. De talenten dus van Kalm. Ze zijn dus vanmiddag in de studio geweest van Omroep Friesland bij het programma Noorderwien. En ze hebben daar een prachtig versje daar vertolkt. En nou zal Carla de Bruyne, die zal een versje zingen van Wim Sonneveld, Het Dorp. Carla, ga niet gaan. Thuis heb ik nog een aanzichtkaart waarop een kerk, een kar met paard, een slagerij J. van der Ven. Een kroeg, een juffrouw op de fiets. Het zegt u hoogstwaarschijnlijk niets, maar het is waar ik geboren ben. Dit dorp, ik weet nog hoe het was, de boerenkinderen in de klas. Een kar die ratelt op de keien. Het raadhuis met een pomp ervoor, een zandweg tussen koren door. Het vee, de boerderijen. En langs het tuinpad van mijn vader zag ik de hoge bomen staan. Ik was een kind, hoe wist ik beter dan dat het nooit voorbij zou gaan. Wat leefden ze eenvoudig toen, in simpele huizen tussen groen met boerenbloemen en een heg. Maar blijkbaar leefden ze verkeerd, het dorp is gemoderniseerd en nu zijn ze op de goede weg. Want ziet hoe rijk het leven is, ze zien de televisiequiz en wonen in betonnen dozen. Met flink veel glas, dan kun je zien hoe op het bankstel staat bij Mien en de dressoir met plastic rozen. En langs het tuinpad van mijn vader zag ik de hoge bomen staan. Ik was een kind, hoe wist ik beter dan dat het nooit voorbij zou gaan. De dorpsjeugd klit wat bij elkaar in minirok en Beatle-haar en joelt wat mee met beatmuziek. Ik weet wel, het is een goede recht, de nieuwe tijd, net wat u zegt, maar het maakt me wat melancholie. Ik heb hun vaders nog gekend, ze kochten zoethout voor een cent. Ik zag hun moeder stoutjes springen. Dat dorp van toen, het is voorbij, dit is al wat er bleef voor mij. Een aanzicht en
herinneringen. En langs het tuinpad van mijn vader zag ik de hoge bomen staan. Ik was een kind, hoe kon ik weten dat dat voorgoed voorbij zou gaan? Hartstikke mooi, Carla. Een heel mooi versje. En bedankt voor het applaus. We gaan nu over naar Pieter Wiebinga. Die zal ons een prachtig mooi filmpje zien laten van wat er allemaal gebeurt. Ik ben bij Pieter Wiebinga. Ik ga een vakkerij van Friese hinders en handelstal. En we gaan stukken 5, 6 hinders in de sport. Ik ben echt een liefhebber van het Friese hinder. Vooral met de nieuwe vakkerij dat die sporthinders volle beter worden. En dan doen we daar een stukje dressuurrijden met Hermina. De stalruiter en waar die werkt. En die de hinders uitbrengt in de wedstrijden. En een stukje oefening voor het ringrijden. Nou, hallo, ik ben Hermine Holra. Ik werk hier al een heel skof bij Pieter Wiebinga op stal. En naast het trainen van de handelshinders had ik een paar hinders voor de wedstrijd. Dit is mijn eigen hinder, Peters PJ. Die riek nou van het zomer zet in dressuur. En we hadden vorig jaar in 2010 ben we Nederlands kampioen geworden. En nou van de winter ben we tweede geworden voor Friesland. En vijfde worden op een Nederlands kampioenschap. Dus die doet het heel goed op het moment. En ik hoop dat we nog vol verder komen. Ik zal hem nou wat laten zien van de dressuur. Nu zijn we even een oefening voor drinkje rijden en 4 dagen in Kalm. Hey, we just got started, you can't end us now. You've paid your dues. En nu gaan we naar een plek met het originele Friese klederdrachtmeidje bij pensioenstal Tilhouten. Goeie, we zijn hier bij pensioenstal Tilhouten in Kalm. En we houden u hier bezig met de hindersport en met alles wat met hinders te maken heeft. We hebben hinders in stalling staan van alle mensen. We houden je meellessen, we houden dressuurlessen onder het zadel. En we vakken er wat met de hinders, met Friesen en met Havelingers. Ik maak dus kleding voor carouselgroepen, Friese kostuums, gekeurd en niet gekeurd. En reparaties van kleding en ook van leer, het zijn chaps, laarzen, ritsen kapot en dergelijke. Ik sta nou tussen een heleboel kinderen zien. Die gaan ons dus een dansact zien laten. Het is van de Koningin Julianaschool. En ze hebben het smoordruk gehad met het oefenen. Ze hebben les gehad van een professionele dansschool. En ze laten zien de cha-cha-cha en een hele moderne stijl van country. Dus zie je maar even.
er binnen hier nog een paar kinders en die willen nog even wat vertellen over techniek. Nou, zeg het maar. We waren naar het techniektoernooi in Assen geweest. We hebben zoveel mogelijk lagen gemaakt. Met 8 laagjes moesten we de hele prijs maken. We moesten bekertjes water vervoeren. We waren de beste. Nou, een applaus geven voor deze kinders. Hartstikke mooi dat je dat even vertellen wil. Heel mooi hoor. We gaan nou over naar onze wereldberoemde kapper Johan. En die heeft in de stoel de burgemeester van Kolmeland, meneer B. Bilker. En wat er gebeuren zal, wat er weer bepraat wordt, volgens mij wordt het knippen en skeren. Dus Johan, kom er maar even in en geef hem even een heel groot applaus. Nou meneer Bilker, Mooi, hè? je hebt een leuke kleuren zie ik wel, dus op vakantie geweest. Even de zin op zacht. Ja, lekker even. Ja. Maar wat vreemd, hoe vind je het nou wat hier nou gebeurt, zoals hier in Kolm? Nou, ik vind dit typisch Kolm. Kolm op zijn best. Dat wil zeggen, de gemeenschap, het gevoel dat ze iets maken waar in een hele korte tijd voorbereiden. Nou ja, dat is natuurlijk fantastisch. En dat is juist eigenlijk altijd in Kolm, vind ik. Ja, nou, het is juist van hoe iedereen van kleert zit, hoe maar de kick en iedereen die helpt mij en het is helemaal geen probleem. Zeg maar het over de hele wereld daar een beetje wijzen. Nou, zo soort wijze maken. En als het juist naar de Kolmer katdagen en bij de paal zitten, heeft het elke keer weer de Koninginnedag. En nou, staat mijn jongen op Friesland, doch die wat voor die dorp ik samenwerkt. Nou, ik vind het fantastisch. Ja, het is echt schitterend mooi wat er al gebeurt. Ja. En het is van Kolm natuurlijk een ongelooflijk leuke opstekker. Ja. En het waar werkt heel goed mee. Nou, het is echt zo mooi dat mensen nou Kolm kennen leren. Het groene dorp, want het is echt mooi. Hè? Maar ja, dat weten wij al, maar de oren maar dat ook nog even weten. Wij weten dat Kolm heel mooi is, maar daarom wil ik graag een oortje leren. En heel Friesland en nog verder keer nog zien van in wat voor mooi dorp we wij. En hoe leuk het de mensen in mij van erom gaan. En dat is wel even het belangrijkste. Nou, daar ben wij wel eerst. Dus wij zijn het helemaal niet. Dus wij gaan nou even knippen en we zullen maar zien wat er nog verder op het programma zit. Maar dat pakt Els wel even weer op. Dus, en wat ik heel mooi vind is elke keer weer dat het zo mooi waar is. En dat is wel vaker in Kolm. En wij hebben een beroemde waarman in Kolm zitten. Dus, en waar is dat? Nou, hoe heet er alweer daar uit Muntse en Havinga. Die voorspelde dat het fantastisch was en dat blijkt nou ook weer. En die had deze hele week goed waar voorspeld. Ja. En hopelijk met de kaas en met elkaar daar nog een beetje goed waar. Oh ja, dus dan kunnen mensen hier met de Kolm te komen. Het is altijd een ongelooflijk succes dat ze hier komen. En het is alle dagen nou, en dan kiezen de voorstrijd even zien, hè, maar de mooie winkels. En dat is ook wel wat werk. Ja. Hier van de week hier ik alle burgemeesters hierop zitten en die zijn, Kolm is toch volle mooi als dat wij dachten. Ja, dat weten wij dus al. Maar dan moeten we nog meer uitstralen. Ja, en dus daarom is het gewoon heel belangrijk dat de mensen komen en dat ze gewoon gezellig trouwens het dorp heen gaan. En wij gaan nog verder met jouw kapsel. Mooi. Dan maakt weer verder. We hebben nou hier in een stoel te zitten. Daar zitten de trekzakclub, de woordspelers. En die brengen even wat versjes tegen horen. Dus ik zou zeggen, luister even met en geef ze even een groot applaus onder leiding van Lucie Hiemstra.
En er staat hier een man bij mij, dat is meneer Jan Koster. En die heeft als hobby netten boeten. Ik zal even een paar vragen stellen. Meneer Koster, doe je dit al lang? Dit ook al eerder. En ja, dit is handwerk, wat je het werk niet meer kent. Want dat is te kostbaar. Dus je kent het net een compleet kit niet, je wil geen kost bij je spreken. Dus net te bereid je er net met die binnen festival. Ontoleren? Ja, ik doe het al eerder. Mooi zo. En is het nou echt een hobby? Of is het ook een beetje werk? Het is echt een hobby. En soms mag ik zeker wel een uitproberen dat ze goed vangen willen. Hè? En als we dan wat gaan, ja, dan maken we even rekenen. En dat ze dan goed zijn, dan verkeer ik ze verder. De volken dan. Nou, daar zit dus handel wel in. Wie gaat over roer? Nou, zag je hem alle bekend. Het Kalmer volkslied. Hoe ziet het ook anders? Er binnen wel wat completten over. En we hebben genoeg talenten hier in Kalm. Dus ik zou zeggen, het refrein staat op het bord. Dus zing alle gaan even met Kalm. Dankjewel. Kalm is het mooiste dorp van het land. Kalm, Kalm, de mensen wonen in opstand. Kalm, Kalm, het heeft zijn eigen taal. Wat zuiden, wat luden, in Kalmer luden, dit dorp dat is van ons. Wat zuiden, wat luden, in Kalmer luden, dit dorp dat is van ons. In Kolm staat een grote kerk al meer dan 1000 jaar. Wat ik je hier nou zeggen ga, geen leugen, eerlijk waar. Een Kolmer kind niet van huis, dat wilde het liefst niet horen. Hij wordt dan weinig als een huis en zuster Kolmer toren. Maar als een buiten staan het vraagt en zegt wat van dit plak, dan staan ze als iemand op en zingen volle bak.